Hoe is het om 5 jaar aan het roer te staan bij de Nederlandse spoorwegen? Vandaag blik ik terug met Roger van Bokstel op zijn 5 jaar als president-directeur bij NS. Kijk mee naar Roger checkt uit. Welkom, leuk dat je kijkt. We zitten hier in Utrecht op het Centraal Station op 1,5 meter afstand van elkaar. Want na 5 jaar is het zover, Roger. Jij checkt vandaag uit. Ja. Welkom. Kopstation. Ja, het loopt allemaal wat anders dit afscheid dan je had gedacht. Ja, we hadden natuurlijk vandaag een soort aftrap voor jou georganiseerd. En hierna zou je morgen ook een tour door het land maken, maar dat loopt allemaal anders. Dus wat wij dit uur gaan doen is een mooi afscheid digitaal met allemaal collega's en mensen uit het bedrijf die jij goed kent. Ik vind het hartstikke leuk. Het is goed dat we al die andere dingen niet doen. Kan gewoon niet nu in COVID-tijd. Wilde ik ook niet, dus het is klaar. En ik vind dit heel leuk om te doen. Nou, mooi. Ik vind het ook heel leuk om te doen. En wij kennen elkaar eigenlijk de afgelopen tijd door dat we allemaal webinars samen hebben opgenomen. Ja. En jij zei steeds tegen mij, Harriet, we maken er gewoon een goed gesprek van en ik laat me leiden. Dus laten we dat ook dit uur gewoon gaan doen. En inderdaad, je zegt al, je had graag persoonlijk afscheid willen nemen, denk ik ook zelf. Hoe is dat nou? Ja, weet je, kijk, dat komt vooral omdat NS is echt een mensenbedrijf. Je hebt in Nederland alleen al ruim 20.000 collega's, maar ook nog in Engeland en Schotland en Duitsland. En ik heb in de afgelopen jaren zoveel fantastische collega's mogen ontmoeten. En of ze nou de trein reden, of op de trein liepen, of op het perron, of in een station, of achter een loket zaten. Weet je, allemaal topmensen. En zeer bevlogen. En ja, die hebben de afgelopen jaren laten zien dat we gewoon weer helemaal terug zijn van waar we ooit vandaan kwamen. Namelijk het beste vervoerbedrijf van Nederland, zeg ik gewoon maar. Ja, nou, er komen er een aantal van aan bod ook komende uur. 5 jaar is omgevlogen. Laten we heel even kijken wat er in de afgelopen 5 jaar allemaal is gebeurd. Roger, eerst even terug naar toen jij begon, 2015. Welke vraag kreeg jij en toen je dit wilde gaan doen? Ja, ik weet niet eens meer welke vraag ik precies kreeg. Ik weet wel dat naast het gesprek met de Raad van Commissarissen ik bij minister Dijsselbloem kwam, die onze aandeelhouder is, hè, de minister van Financiën, en die zei, Roger, maak het weer rustig, want ik sta op het ogenblik iedere week in de Kamer over de NS en dat is gewoon niet goed. En toen dacht ik, ja, er moet echt weer rust komen in het bedrijf. Alleen rust wil niet zeggen, we gaan lekker rustig achteroverleunen. Er moest echt weer heel hard gewerkt worden aan het verbeteren van de prestaties. En wat gaf Dijsselbloem jou als opdracht mee? Nou, nee, die vroeg meer wat de opdracht was. En ja, hij zei natuurlijk, het zou prettig zijn als we ook weer eens een keer winst gingen maken. Want dat was al jaren niet gebeurd. Want wij dragen natuurlijk een deel af, hè, aan de staat. Naast dat we ook betalen voor het rijden op het hoofdrailnet.
Maar ja, ik heb toen tegen hem gezegd, weet je wat, ik doe mijn best om de NS weer een beter vaarwater te brengen. Moet jij mij beloven om niet de hele dag naast me te komen zitten? Want ja, ik denk, ja, je moet een beetje uit die spanning van de controle, zeg maar, omdat dingen niet goed waren gegaan. Oké. En wat was jouw eerste indruk toen je bij NS begon? Nou, ik vond het echt een bedrijf in verwarring. Als een, bij een bedrijf en de voorzitter van de Raad van Commissarissen en de voorzitter van de Raad van Bestuur weggaan, weggestuurd worden, zelfs met hen nog 5 anderen die ontslagen moesten worden. Dat gaf zoveel onrust in het bedrijf en wantrouwen en ook twijfel. Mm-hmm. En daar kwam nog eens bij. Wat bedoel je met verwarring? Nou ja, van wat zijn ze in de top allemaal aan het doen? En wij doen toch allemaal iedere dag ons best om de trein op tijd te laten rijden. Maar wat gebeurt er allemaal met de concessie in Limburg? Met de aankoop van de Vira, die natuurlijk meteen misging. Kregen we een parlementaire enquête van. Nou, dat zijn heftige zaken. En ja, daar waar mensen graag vertrouwen willen hebben in het eigen bedrijf, was dat vertrouwen gewoon een beetje weg. Ja. En hoe heb jij het bedrijf leren kennen? Wat deed je om het bedrijf te leren kennen? Kijk, ik heb ooit in een ver verleden als organisatieadviseur van een van mijn bazen toen, Hans Andersson, geleerd. Als je ergens gaat werken, verdiep je echt in wat ze doen. En dat ben ik bij NS ook meteen gaan doen. Heel veel werkbezoeken afgelegd. Met de trein mee. Met de schoonmaak op de trein mee. Naar de revisiehal in Haarlem. Naar Onne en naar Leidschendam. Je wilde gewoon precies weten. Wat gebeurt daar? Wat doen mensen? Wat beweegt hen? Ja. Om iedere dag het beste voor NS te doen. En als je dat begint te begrijpen. En dat was vooral nodig bijvoorbeeld rondom de HSL, hè, de hoogsnelheidslijn, waar we gewoon niet goed presteerden. En daar was allemaal makkelijke kritiek over. Dus ik dacht, het gaat maar door, hè, die kritiek op NS. Dus ik wilde daar echt zelf ook alles van weten. Ja. Ik wilde gewoon precies weten, waarom loopt het daar niet lekker? En dan wel de mensen in hun waarde laten. Hè, dus leg het me goed uit. Maar ik ga jullie helpen om ook het verhaal naar buiten gewoon beter te maken, beter uit te leggen. Ja. En toen hebben we ook de ramen opengegooid. Toen hebben we zelfs hordes Kamerleden op de trein mee laten rijden om zelf te ervaren hoe ingewikkeld het was. Ja, en dan verstomt de kritiek langzaam. Ja, dus jij was, dat zeg je zelf ook vaak, hè? NS is een familie, bijna een grote familie. Dus jij ging kriskras door het bedrijf met mensen kennis maken. Ja. Voelde jij daardoor ook wel dat je al snel onderdeel werd van die familie? Nou, dat gaat eigenlijk langzaam en sluipenderwijs. Je wordt steeds, kijk, je rol als eindverantwoordelijk is toch dat je de buitenwereld binnen blijft brengen. Dus je kunt niet de hele dag meteen maar alleen gaan roepen, oh, geweldig bedrijf en fantastisch. Want ja, we moesten het buiten gewoon weer terugverdienen. Bij de reizigers, in de politiek. We waren een deel van de geloofwaardigheid kwijt. En ja, dan kun je niet meteen op dag 1 gaan roepen. Nee, ik vind het ook allemaal geweldig. Maar je gaat het steeds geweldig vinden. Want die 20.000 mensen in Nederland. Ik heb al eens eerder gezegd. Niemand staat op 's ochtends met het idee. Zullen we het eens lekker uit de hand laten lopen voor de Nederlandse reiziger? Niemand. Nee. Die heb ik nog nooit ontmoet. En dan denk ik, nou, als we dan de focus wat beter kunnen krijgen op de prestaties. En dat is echt gelukt. Dan daar heeft, zo meteen, je moet niet op de, je loopt niet op de zaken vooruit. Maar in het begin was dat dus wel moeilijk, want je moet het bedrijf goed leren kennen. Ja. Ik vond overigens dat, de dossierkennis die je nodig had, hè, dat vond ik niet zo goed op orde. Je moest veel zelf vragen. Je kreeg het niet aangereikt. Ja. En dat kost dan tijd om het echt te begrijpen. Wat gebeurt er nu? Hoe ziet het netwerk in elkaar? Ja. Hoe ziet die dienstregeling in elkaar? Waarom zijn korte afstanden altijd ook gerelateerd aan de bereikbaarheid op lange afstanden? Hoe doe je dat zo goed mogelijk? Nee. Hoe is de wisselwerking met ProRail? Ja, de technisch, volgens mij is NS zo. Hè, het is een complex bedrijf, een groot bedrijf en een technisch bedrijf. En logistiek. En je was dus veel op de werkvloer in het begin om het steeds om het goed te begrijpen. We hebben ook een gast die daar wat over kan vertellen. Dus, maar laten we eerst eens heel even kijken wat andere collega's daar ook over te vertellen hebben. Oké. Okay. Het eerste moment dat we hoorden dat Roger onze CEO zou worden, dat ik toch wel mijn bedenkingen had bij een D66-politicus die aan het hoofd zou staan van
Nederlandse, Nederlandse spoorwegen. Ontzettend bedankt voor je inzet en werk in de afgelopen jaren hier bij ons bij NS. Je hebt ongelooflijk veel betekend voor het bedrijf. U was namelijk een hele fijne en goede directeur in deze moeilijke coronatijd. Als een kapitein aan het roer van zijn schip. Ik heb mijn mening heel snel heel positief moeten bijstellen. Het is jammer dat je gaat. Je bent voor mij een inspiratiebron wat betreft het voeren van een debat. Rust en leiderschap zijn de woorden die ik daaraan zou willen verbinden. Het gaat je goed. En hopelijk tot ziens in de trein. Kijk nou, Richard. Nou. Ja, we moeten zo, hè. Hey, wat goed je te zien. Ja, goed jou te zien. Ja. Gaat het je weer een beetje beter al? Ik ben voor het eerst in 9 maanden de deur uit. Kijk, dat meen je. Ja. Welkom, ja. Gerard Wold. Jij bent oud-voorzitter van de... Nee, rock'n'roll zanger. Rock'n'roll, ook nog. Kijk, en oud-voorzitter van de Centrale Ondernemingsraad. Ja, klopt. Welkom. Weer na een tijd, neem ik aan, na lange tijd dat jullie elkaar. Ja, ik heb Gerard echt een paar maanden niet gezien. Een jaar bijna, denk ik. Bijna een jaar. Ja. En dat is gek, want wij hebben echt in de periode dat hij voorzitter was, zagen we elkaar gewoon 3 keer in de week. En hadden we heel intensief contact. Ja. En in het begin... Nou, daar inderdaad over dat begin. Lekker moeizaam. Want Gerard, jij hebt nog wel een mooie anekdote volgens mij te vertellen over hoe die eerste ontmoeting ging. Kan je dat nog eventjes vertellen? Ja, er was wat gedoe met 2 retailformules en Roger was net CEO. Woonde in Gorinchem en had een hernia gehad en kwam uit het ziekenhuis. En hij wilde zich ermee bemoeien, zoals hij zich er terecht overal mee moet bemoeien natuurlijk. Dus wij op weg naar Gorinchem met het dagelijks bestuur. En 4 kerels van allemaal iets boven de 100 kilo, hè? En wij zo onderweg zo grappen tegen elkaar van... Nou, die heeft een hernia, die ligt op bed en wij willen ons zin hebben. Als ze nou een beetje naar bed schudden, dan draait die wel bij. Ja. Dus rond dat bed, met z'n 4 rond dat bed. En zo, mannen, wat is er? Ja, jij kan nou wel plat liggen. Maar als dat ze doorgaat met de retail, dan ligt straks NS plat. Ja. En wat gebeurt er? Nou, echt, dat zal ik nooit vergeten. Hij zegt, ga dan aan die tafel zitten. En wat doet hij met zijn hernia? 1 been uit bed. 2 benen uit bed. Strompel, strompel, strompel naar die tafel. En dan gaat hij aan die tafel zitten. We gaan praten. Nou, dat werd een hartstikke goed gesprek. Echt. Dacht jij toen? Ik denk, dat zou wel eens een echte spoorman kunnen worden. Als je dat in ieder geval laat zien. Want we hadden natuurlijk het idee van, ja, dan komt de politicus binnen. Ja. En dan flikt hij dat zo even met zijn hernia. Ja, nou, dat vonden we wel, ja. En wat maakte dat je dacht, het kan nog, of wat is een spoorman? Is het wat jou betreft een spoorman geworden? Is Roger een spoorman geworden? Ja, nou en of. Kijk, we hebben altijd technocraten gehad. We hebben altijd, zeg maar, ingenieurs aan de leiding gehad. Of mensen uit de logistiek. En we hadden nu gewoon inderdaad een politicus nodig. Dat wisten we toen nog niet, hè? Want iedereen keek er toen wel schuin tegenaan van, nou, is dat wel nodig? Maar het is uiteindelijk nodig gebleken. En het heeft ons hiervoor in de politiek in rustig vaarwater gebracht, ook als personeel. Is dat waarom het nodig was, om in rustiger vaarwater te komen? Wat jou betreft? Ja, we werden wel heel erg beoordeeld en heel weinig vrijgelaten in hoe we dingen zouden moeten doen. Ja. Dus dat is wel veranderd. Kijk, natuurlijk zouden we overheid moeten blijven, dat vinden we allemaal, maar... Roger heeft ons daar aardig doorheen weten te laveren in de politiek. Dus wat jou betreft is hij spoorman geworden? Hij is spoorman geworden. Bij deze zeg ik het. Ja, want hij is voor mij... Kijk, wij konden echt flink schuren. En af en toe was... Maar ik heb nooit getwijfeld aan zijn loyaliteit aan het bedrijf. Aan het dienen van de belangen van NS. En daarom luisterde ik ook altijd wel echt. Dus als hij zei, je moet goed letten op wat er op de vloer leeft... of in bepaalde gebieden van het land, dan dacht ik, ja, dat moet ik echt serieus nemen. Dan moet ik ook echt dan of naartoe, of mensen gaan spreken, zodat je ook een gevoel krijgt. Hè, ben je op de hoogte van de emoties die daar aan de orde zijn? En daar ben ik Gerard ontzettend dankbaar voor, want hij had het natuurlijk ook niet makkelijk, want ja, de voorzitter van de Centrale Ondernemingsraad, die wordt toch ook weer een beetje gezien als van, ja, die praat ook een beetje met de bestuurders en je dient eigenlijk 2 kanten van het bedrijf in die rol. Ja. Want je bent medezeggenschap.
En dat is heel belangrijk. Hè. Dat vind ik ook echt belangrijk. Mede zeggen. Nee, maar dat vind ik wel belangrijk. Weet je, de rol van een ondernemersraad is echt belangrijk. Omdat dat, je dient samen de belangen van het hele bedrijf. Ja. En ik heb aan Gerard een super loyaal. En het mooiste element, dat moet ik toch zeggen. We hebben natuurlijk ooit in Glasgow, toen we op bezoek waren bij onze Abellio in Schotland. En we het lang vergaderd hadden. 22:00 waren we pas klaar. En ja, dan je weet, dan zijn alle cafés dicht. Maar er was bij het hotel nog 1 karaokebar over. En daar zijn wij naartoe gegaan. En een half uur later stonden we samen op het podium. Met allemaal wuivende schotten boven op het balkon. Stonden we te zingen. Angels van Robbie Williams. En dat was toch, weet je, dan krijg je ook echt een band. Ja. Omdat je denkt, nou, als je dat samen doet. Precies. En er was ook Ernst Loijs nog bij, hè, die ook mee ging. Het was echt, en er waren heel veel mensen van de OER die zeiden, nou, ik ga dat niet doen hoor, het podium op. Nee. Maar wij stonden daar gewoon en we hebben echt een ongelooflijk goede avond gehad. Mooi. Ja, en dan groeit er ook een vertrouwen. Ja, en dat is, nou ja, je zou bijna nu niet meer voor kunnen stellen dat dat kan, maar het is in ieder geval... Mag nu even niet meer. Precies, mag nu even niet meer. Maar Gerard, is er nog iets wat jij tegen Roger zou willen zeggen? Nou ja, goed, ik had een filmpje opgenomen en daar had ik een Feyenoord shirt aangedaan die je één ding moet beloven. Word supporter van een echte club, man. Ja. Dat is het enige wat er aan markeert. Nou, daar heeft hij straks nog ruim de tijd voor. Ja. Dankjewel, Gerard. Dankjewel. We hebben een vol programma en we hebben nog een collega. Ga je goed pakken. Dankjewel, jongen. Ja, echt een ontzettend bedankt voor het vertrouwen. En jij bedankt voor al het werk. En snel weer... Gaan we doen, hè? Goed zo. Deal. Joep. En dan wil ik eigenlijk nog een gast uitnodigen. En ook een collega. En dat is collega Mustafa. Die komt zo meteen hier goed zitten. Voordat we hem hier hebben... want je zei het al... we stonden met elkaar te zingen toen we weg waren naar Schotland. Is dat, hoe heb jij die band opgebouwd ook met de Centrale Ondernemersraad? Ja, weet je, als je over en weer niet twijfelt aan elkaars intentie, namelijk het bedrijf beter maken, dan kom je ook sneller tot elkaar. Tuurlijk heb je af en toe belangentegenstellingen. En het bestuur moet besturen en de medezeggenschap die zegt of je wel of niet de goede kant op stuurt. En dan moet je elkaar respecteren in de argumenten. Maar, maar ik heb altijd, weet je, daarnaast moet je ook af en toe kunnen lachen en ontspannen. En ja, dan moet het ook om een grap gaan en ook waardering hebben voor elkaars situatie. Met Gerard Wolt had ik ook heel vaak contact over hoe gaat het bij je thuis of met je kinderen. En weet je, dat soort interesse is wel van belang. Je zit daar niet alleen maar gewoon plichtmatig je ding te doen. Nee, dus ook echt even tijd maken voor dat soort dingen. Ja. En kijk, ook, hier komt hier nog komt zo'n boef. Hey, Mustafa. Andere collega Mustafa. Goeiedag. Hoe is het? Welkom. Bedankt. Welkom Mustafa. We kennen jou onder andere als selfie-conducteur. Een van de selfie-conducteurs. Hoe heb jij de afgelopen jaren de samenwerking met Roger ervaren? Ja, ik heb Roger mogen leren kennen bij de Jan Verstappen Spoorprijs. Ja. Voor mij en Onno was het echt aan de tafel van de andere directeur. En niet veel later waren we een soort vrienden geworden. En dat was het heel spontaan, heel... het was heel relaxed. En ik had niet echt het gevoel dat, oké, daar is de directeur van de spoorwegen. Dat was heel relaxed. Wat typeert Roger dan? Hij had niet echt het gevoel van, joh, dit is de directeur. Hij was gewoon relaxed. Hij ouwehoerde met iedereen. Wat ik het mooiste vind, was voornamelijk bij het... toen we het jaar daarop de spoor moesten overhandigen. U kwam terug uit New York. U had een enorme jetlag. Maar je was niet chagrijnig omdat je jetlag had, maar je was chagrijnig om het feit dat je niet naar Ajax kon. Precies. Precies. Ja, dat is waar. Dat is waar. Maar hij is een collega, is echt fantastisch. Kijk, waarom krijgen wij zulke goede cijfers van onze reizigers? Omdat we collega's hebben die ook echt er wat van maken in hun eigen vak. Ze zijn HC, zoals dat bij ons heet, hoofdconducteur. Ja. Echt belangrijk. Ik zeg wel eens, dat zijn de verpleegkundigen van het spoor. Ja. Die contact met de mensen hebben. Je zou kunnen zeggen, wel eens de machinisten zijn de dokters, maar de verpleegkundigen, dat zijn echt onze HC's. Die het contact met de mensen hebben. En zij maken daar een feest van.
Zij zijn ook mateloos populair. Ze hebben een eigen Facebookpagina Instagram. Met duizenden of Instagram, duizenden volgers. Mensen die echt enthousiast over hen zijn. Waar ze gewoon foto's mee maken, selfies mee maken. En dan denk ik, ja, ik kan me voorstellen dat reizigers, vooral in het oosten van het land rijden jullie heel veel. Hè? Maar eigenlijk door het hele land. Maar dat, ja, dan denk ik, ja, als ik de trein instap en ik kom hem tegen, dan denk ik, ja, dat is een feestje om mee op reis te zijn. Ja. Dus dat stimuleerde jou dat ook, dat Roger zo enthousiast was over wat jullie deden? Ja, dat behoorlijk. Ja. Dat kan niet echt verwacht. In het begin denk ik, ja, iets nieuws. Ja. Kan het wel. Kan het wel, ja. Mag het wel. Uiteindelijk ja, vonden ze het geweldig. En dat motiveerde het om juist verder te gaan. Ja. Ja. Zij kregen echt de Jan Verstappen spoorprijs. Hè. Dat is bij ons ieder jaar een enorm feest. Want dan gaan we zowel van ProRail als NS kijken wie hebben de beste nieuwe ideeën geleverd. En ik vond het zo terecht dat zij hem kregen. Omdat ja, het enthousiasme en de betrokkenheid die ze uitstraalden naar je gasten welkom heten. Dan denk ik, ja, dat was een voorbeeld voor heel veel collega's. En dat hebben jullie echt top gedaan. Ja. Dank je. Nou, en ben mooi. Je ook nog steeds getrouwd? Nee, Onder is dat. Oh, ja, oma ging trouwen, ja, dat is waar. En Mustafa. Ja, nee, hij is nog steeds getrouwd. Nou, doe hem heel veel groeten. Zal ik doen? Ja, Mustafa, zou jij nog wat tegen Roger willen zeggen? Ja, normaal, daarnet zei een collega ook al in het filmpje. Voordat je bent begonnen bij het spoor, was iedereen sceptisch om het feit dat je een voormalige politicus bent. Was. In de loop der tijd bent u echt een spoorman geworden, in hart en nieren. En dat mag ik namens mijn menige collega zeggen. Dankjewel, jongen. Graag gedaan. Dankjewel, Mustafa. Dankjewel. Ontzettend en bedankt leuk voor je komst. Hier was. Echt geweldig. Ja. Nu nog en ja, doe oma ook veel groetjes. We geven weer naar boven. Succes. Ja, Roger. Ja, prachtig. Hoe is dat? Nou, dit is heel warm. Weet je, en hij staat voor heel veel andere collega's die ook op hun manier of door leuk om te roepen of door betrokkenheid te hebben op de reizigers. Goed om te gaan met ook de schoonmakers op de trein. Want de hele wisselwerking, ja. Ook tussen NS-collega's onderling, die is zo belangrijk. Want je wil eigenlijk dat de reiziger er allemaal niks van merkt en dat het soepel loopt. Ja, en zo'n betrokkenheid als zij hebben laten zien, ja, dat is ook anderen weer een voorbeeld. Ze zeggen allemaal wel van hè, de politicus, dus we kijken er een beetje sceptisch naar. Ja, dat is een beetje wonderlijk, want kijk, dat werd heel snel geframed in het begin. Terwijl ik had 11 jaar mensis geleid. Maar ja, het was toch een beetje van, ja, oud-minister, oud-Eerste Kamer. Ja. Dus het bleef mij wel een beetje zien als politicus en... Ik denk dat ze ook dachten, ja, hij heeft in het kabinet gezeten in de periode dat NS en ProRail uit elkaar werden getrokken. Ja. Dus eigenlijk kan hij wel kloppen, kan hij wel deugen. Nee. Dat gevoel, dat ging dat merkte jij ook wel? Ja, dat merkte ik in het begin heel erg. Zoals ik heb met één iemand een keer in Maastricht, een fantastisch collega overigens, maar zo'n hard gesprek gehad. Want die begon meteen met, nou, ik vertrouw je niet. Met politicus en je bent de baas en ik vertrouw baas überhaupt niet, maar ze hebben er ook een potje van gemaakt met de Limburg-bieding. En toen dacht ik, wauw, dit zit zo diep. Het zit echt diep. Ja. En toch is daar volgens mij ook wel een omslag gekomen, juist misschien door die gesprekken? Nou, ik heb toen tegen haar alleen maar kunnen zeggen, weet je, ik begin gewoon met vertrouwen geven. Ja. En dan kijk ik wel of ik het op enig moment terug kan verdienen. Ja. En ik denk dat mensen toch wel gezien hebben dat ik echt wel voor de goede zaak aan het strijden was. Namelijk voor NS weer terug op de kaart brengen. Nou, laten we het daar dan ook even over hebben. Want volgens mij, die roerige tijd waar je mee begon. Dat betekende ook dat er hard gewerkt moest worden om de prestaties weer te verbeteren. Waar begin je dan? Waar ben je mee begonnen? Nou, in de politieke arena waren wij het kwetsbaarst met de HSL. Omdat die presteerden niet, daar vielen steeds treinen stil. En toen heb ik op een gegeven moment gevraagd, hoe ziet nou die hele projectorganisatie in elkaar? En toen bleek dat er wel 30 mensen mee bezig waren. En ook bij ProRail. En die heb ik toen een keer aan een tafel allemaal uitgenodigd. Ik zei, maar wie is nou eigenlijk echt de baas hier daarover? Ja, en toen zat iedereen elkaar aan te kijken. Ik denk, ja, dat gaat niet goed. Iedereen doet wel enorm zijn best. Maar er moet wel één iemand gewoon de focus aanbrengen. En toen heb ik gezegd, ja, ik wil toch echt touwtjes gaan aantrekken. En kijken wat wij beter kunnen doen. En dan kunnen we ook beter uitleggen wat wij niet zelf beter kunnen doen. En daar moeten dan anderen ons bij helpen. En of dat dan ProRail is, of de politiek, of met geld. Want het was een nou ja, zoals Charlie Smith ooit zei, een lijn designed for disaster. Hè, met veel verkeerd aangelegde veiligheidspunten, met wisselende stroomsystemen.
En ik moest toen naar een hoorzitting in de Tweede Kamer. En ik dacht, het gaat mij niet gebeuren dat ik niet alles ervan weet. Ja. Ja, en dat is wel wat ik vind dat je dan af en toe moet doen. Ja. Helemaal ook jezelf het dossier eigen maken. Ik ben nog met mensen van ProRail 's nachts langs het spoor gaan rijden om te kijken waar valt die dan precies stil. En toen kon ik in de Tweede Kamer echt zeggen, het ligt daar, daar en daaraan. Mm-hmm. Dit doen wij beter, maar hier kunnen we niet anders. En als u het niet gelooft, allemaal mee op de trein. En alle woordvoerders zijn meegeweest op de bok van de trein. Ja. En daarna hebben we nooit meer wat erover gehoord. Oké. Was dat een moeilijk moment? Vond je dat een moeilijk moment? Dat vond ik echt heel spannend. Ik weet nog dat ik toen ook gezegd heb intern, ik vreet een bezemsteel op als, het, als we de resultaten niet gaan halen. Hij ik staat heb er. Eens, hè? Nou, weet je dat ik hem nu pas opval? Oh, maar, ja? Hij staat hier al een tijdje. Ja, nou, dat is gelukkig niet nodig geweest. Nee, maar kan je even vertellen waar je iets hebt... je hebt ook iets in een AD-interview over deze bezemsteel gezegd, volgens mij. Dat je hem opvreet, inderdaad. Ja. Ja, ik zei van, ik vreet hem op als het niet lukt. Ja. En dat, daarmee gaf ik ook wel vertrouwen aan onze mensen. Om te zeggen, ik geloof er echt in dat jullie het kunnen halen. En dat we de prestaties gaan verbeteren. Ja, en toen dat gebeurde. En we gingen vervolgens de 6 minuten trein rijden tussen Utrecht en Eindhoven. Hè. Ook een geweldig samenwerksproject tussen NS en ProRail. Waar Jeroen Fukke heel erg het aangeschouwd heeft. Mm-hmm. Nou, weet je, en dan komen de Zwitsers hier kijken en die zeggen, dat kunnen wij niet eens. Nee. En dan denk ik, zie je, nu hebben we een kantelpunt. We hebben echt een kantelpunt. Wat was dat kantelpunt? Nog even naar dat moment van die bezemsteel dat je zei dat je hem opvrat. En het was iets meer, want ik heb samen met Barto Boer toen gezegd, we gaan ook overal bij NS een dashboard ophangen van onze eisen die we moesten halen vanuit de concessie naar het Rijk. En die stonden, toen ik kwam, bijna allemaal op rood. We leverden gewoon niet wat we beloofd hadden dat we zouden gaan leveren. Ja. En dat dashboard werd overal opgehangen. In alle verblijven, in alle locaties waar we aan treinen werken. En ja, daar kon je dus gewoon bijna letterlijk van maand tot maand zien hoe onze prestaties beter werden. En ik vond het mooie dat je daarin ook het hele bedrijf in meenam. Dat je iedereen liet delen in die vreugde van, hé, hier komen we in de buurt van de norm die we hebben afgesproken. Ja. We doen het nu zelfs beter. Ja, en dat gaf zo'n winning mood. Ja. Gekoppeld aan het jaartal. En ik kan me voorstellen dat het zichtbaar maken helpt om dat enthousiasme aan te wakkeren. Ja. Is er ook, kan jij, ja, misschien is het lastig om dat in één voorbeeld samen te vatten, maar wat maakte het dat het ook gewoon steeds beter ging? We hadden één symbolisch getal genomen, hè, 2019. Ja. En ik weet nog, in 2015 ging ik overal langs bij de NS en vroeg ik aan iedereen, jongens, wat gebeurt er in 2019? Dan zat iedereen mij glazig aan te kijken. Ja. En één iemand die zei, nou, dan ga ik met pensioen. En, weet je, maar niemand relateerde dat jaar aan het rapportcijfer van NS. Wat we gewoon, we moesten goed overgaan, om het in schooltermen te noemen. Ja. En dat besef, dat drong op een gegeven moment echt helemaal door. En ik merkte echt dat iedereen op een gegeven moment bezig was met 2019 halen. Ja. Ja, en dan krijg je een soort topsportgevoel met een team. We gaan dit gewoon voor elkaar krijgen. Dat is een duidelijk doel. En op wat gaf jou het vertrouwen dat dat ging lukken? Gewoon de mensen bij NS. Er zit zoveel veerkracht in dit bedrijf en zoveel talent en zoveel betrokkenheid. Dat is alleen af en toe moet je het goed richten. Ja. En zorgen dat je het echt met elkaar het beste eruit haalt. Dat is veel meer hoef je niet. En natuurlijk buiten goed uitleggen. Ja. Iedereen meenemen, transparant zijn, niet de boel voorliegen, niet wollige teksten gebruiken. Gewoon zeggen waar het op staat. Ik weet nog, in het begin, toen kwam ik in Noord-Nederland. En daar moest ik gaan uitleggen dat een trein voorlopig niet kwam. Nou, de mensen explodeerden. Want die zeiden, dat is al de derde keer dat u dit komt. Wist ik niet. Ik dacht, ja, maar dan worden wij gezien als een onbetrouwbare partner. Dat kan niet. Nou, daar heb ik wel echt heel hard de vinger bij gelegd. En zei, dat kan gewoon niet meer. Er werd natuurlijk ook meegekeken. En in Den Haag hadden ze ook, keken ze van de andere kant ook hoe het met de prestaties ging. En we hebben ook een gast die daar wat over wil vertellen. Nou, dus Kees van den Burg van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Hé jongen, wat goed dat je er bent. Heel fijn. Dat is leuk. Heel fijn. Ja, dat is wel, ja, en wij hebben een langer verleden, hè, dan alleen het spoor. Oh ja?
En, ja, dat weet jij weer niet. Daar vertellen wij niks over. Nou, dan wil ik natuurlijk nu wel even weten. Kees was directeur-generaal op Volksgezondheid toen ik nog bij Mensis zat. Nou, En hij was verantwoordelijk met Martin van Rijn voor de hele verandering van de AWBZ-zorg. En toen hebben wij heel veel spannende overleg ook gehad. Want het was een enorme verandering. Ja. En toen hebben we elkaar leren kennen als echt hele betrouwbare partners. Okay. Gewoon hard ruzie maken af en toe. Maar als je een deal had, heb je ook een deal en dan stond je er ook voor. Ja. Het mooie was, ik switchte van VWS naar IEW. En toen dacht ik bij mezelf, dan ga ik weer met Roger werken. Ja, en het leuke is, dat dacht ik bij mezelf. Maar hij zei het tegen me. Ja. En dat schept gelijk ook nou. En helpt dat dan ook? In? Zeker. Omdat je eigenlijk heel veel ingewikkelde debatten met elkaar hebt. Ja. Maar als je in essentie weet dat daar iemand zit die goed in elkaar zit, maar ook het beste voor heeft met en het bedrijf, maar ook het collectief. Ja. Dan weet je eigenlijk dat je best wel kan boksen. Ja. Maar dat een ver gevecht is altijd. Ja. Dat is het verkeerde woord, maar dat is, zo heb ik het altijd ervaren. Ja. Ja. Het is dus de geschiedenis van Mensis in de zorg, waar we hele mooie dingen hebben gedaan. Ja. En ik woon niet in Gorinchem, maar vlakbij Gorinchem. Dus op een zaterdagmiddag kom ik hem bijna standaard tegen. Okay, en het mooie is, dan zit hij er ook bij zoals hij er nu bij zit. En zien jullie dan ook in een café? Dat moet nog gebeuren. Die gaat nog komen. En Kees, je zit natuurlijk vanuit een andere kant, kijk je naar NS. Vanuit het ministerie. Op welke manier hebben jullie gekeken naar de verbetering van de prestaties van NS? Nou, kijk, volgens mij zijn die prestaties evident. Als je dat in de tijdreeks neerzet, dan is dat echt indrukwekkend wat er gebeurd is de afgelopen 5 jaar. Ik bedoel, zet het gewoon op een rijtje. Dat is een hele prestatie. Ook daar hebben we hele pittige debatten over de KPI's. Ja, de KPI's. Ja. Maar ik denk misschien is wel belangrijker, zijn er 2 andere dingen. Dat is namelijk het beeld wat de Nederlander uiteindelijk heeft van de NS. De trots van de mensen. Je hebt het net ook weer gezien in de uitzending. Ja. En denk ik ook de positie van de spoorwegen in Den Haag, wat je zelf al noemde. Daar is ook heel hard voor gevochten. En dat je ziet dat. Goed, we hebben net het debat over de spoorrol erin gehad. En als je daar ook de woorden. En de nieuwe concessie is de aan de orde. Ja, precies. Ja. En die we weer krijgen. Dus dat is op zich mooi. Een voorgenomen besluit. Ja. Maar wat je daar ziet is dat, even los van de ratio, dat daar een bepaald vertrouwen, een bepaalde warmte is, zoals over de NS gesproken wordt. En dat kan je niet in KPI's vatten en dat kan je niet in groeicurves vatten. Maar ik denk dat heel belangrijk is om dat te constateren. En natuurlijk ook de hamvraag aan jou. Wat denk jij dat het aandeel van Roger dan is geweest in die verbetering? Nou, weet je, ik denk, ik zou het volgende vertellen. Wij hebben de afgelopen tijd ook veel geskyped. En gewebpext en gezoomd. En ik zat thuis en mijn vrouw die liep toevallig achter me langs. En die had een stukje van ons gesprek. En ze zei, wat is dat toch een bijzondere vent? En toen zei ik, hoezo dan? Ze kende natuurlijk die wiekenmolenactie natuurlijk. Hè. Ja. Dat geeft al aan, authentiek, eerlijk, onconventioneel denk ik ook. Wat is toch een bijzondere man? En toen dacht ik bij mezelf, ja, dat is hij. En wat is dat? Hij heeft aan de ene kant veel oog voor het collectief, maar tegelijkertijd voor het individu. En die combinatie, dat je dat kan combineren, zo in de gesprekken met mij, maar ook als het gaat over de medewerkers of over het belang van Nederland. Die combinatie maakt hem heel erg bijzonder. Ik denk, het schakelen tussen politiek en ambtenarij, dat is ook heel bijzonder in ieder geval onze samenwerking, dat je dat kan. Ja. Jij zei net de buitenkant naar binnen halen, maar er zijn verschillende buitenkanten. Dat maakt het, als ik met Roger spreek, dan weet ik dat als ik niet goed uit mijn woorden kom, dat hij toch begrijpt wat ik zeg. Ja. Ik hoop dat het andersom ook is. Ja. En tegelijk blijft het gewoon zakelijk. En ik denk wel, misschien wat ik wel het belangrijkste vind is, aan de ene kant de passie. Ontzettend gepassioneerd voor de organisatie en voor ook het collectief. Ja. En tegelijkertijd ook een bepaalde zelfspotrelativering. Hij heeft me echt al een paar keer door de telefoon gehaald de afgelopen periode. Bijna niet meer. Dat maakt ook niet uit op het moment dat je dat benieuwd later kan zeggen. Begrijp je nou waarom ik dat heb op die manier heb gedaan? Ja. En ik vind, denk die combinatie van passie voor de zaak en tegelijkertijd
de relativering, en dat is geen relativering van Lama, maar ook weer het dingen in perspectief kunnen plaatsen. Dat maakt dat echt heel bijzonder is geweest. Okay. Mag ik nog één ding zeggen? De laatste, want we hebben natuurlijk een vol programma. Dus, het is onder... echt belangrijk dat je in de verhoudingen, ik zei net ook, hard op de inhoud, dat konden wij af en toe zijn, maar wel zacht op de onderlinge verhoudingen. En je weet dat je elkaar ook na morgen weer nodig hebt. Weet je, je gaat niet met klapperende deuren of met glaswerk gooien of met servies omdat je weet, dan ben ik iemand kwijt. Je wil gewoon echt een goede relatie. Bovendien is het gewoon een leuk vent, dus dat is ook belangrijk. Ja, dat helpt echt. Ja. Wat ik mooi vond is in het gesprek wat mevrouw dus aan het volgen was, dat ging uiteindelijk, je zei het niet eens zo, maar dat het ook ging over de vraag, hoe laat jij de boel achter? Ja. En dat, je kan het vaderlijk noemen of je kan het bemoeizuchtig noemen, maar dat is intrinsiek gemotiveerd om ervoor te zorgen dat degene wat je de afgelopen jaren bereikt, dat je dat ook op een goede manier achterlaat. En dat is natuurlijk, dat is in je te prijzen. Eén minpunt is dat hij Gorinchem gaat verlaten. En dat hij ergens anders gaat wonen, wat ik niet uitspreek. Nee, precies. Daar hebben we het straks nog wel over. Dankjewel, Kees van den Burg, wat ik net al zei. Dankjewel. Ja. Dankjewel. We gaan elkaar vast nog wel weer treffen. Nou, sowieso even. In Gorinchem. Dankjewel, Kees. Ja. Roger. Meer dan lof, volgens mij. En, lof. Ik bedoel, met alle relativiteit. Ik heb hem af en toe ook inderdaad wel eens echt door de telefoon moeten trekken. En zeggen van, joh, zelfs afgelopen zondag nog in Buitenhof. Ja. Ja, dan ben ik toch boos over het feit dat wij nog steeds geen geld hebben gekregen. Wat al begin juli is toegezegd. En maar dat weet hij ook. Ik weet ook wat de ongemakkelijkheid is. En dat het soms niet makkelijk voor hem weer is om met financiën te schakelen. Maar... ja, weet je, uiteindelijk, je dient gewoon belangen. Ja. En ik kom of voor het belang van NS. En dan gaat het erom dat ik hem wel vertrouw. En als hij tegen mij zegt, nou, als jij over 2 of over 3 weken is het echt rond, dan ga ik er ook vanuit dat dat zo is. Ja, en we hadden het net over die prestaties en over het doel 2019. Ja. Hij zei het net al, het is in de Tweede Kamer behandeld. De hoofdrailnetconcessie wordt waarschijnlijk... Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Is dat een sluitstuk van ook jouw tijd bij NS? Nou ja, kijk, toen de Raad van Commissarissen en ook de ondernemingsraad vroeg of ik wat langer wilde blijven, ook vanwege corona. Ja. Toen dacht ik, ja, ik wil in ieder geval ook meemaken dat Kamerdebat afgerond wordt. En dat was eerst, zou dat in juni zijn en dan zou ik augustus weggaan. En uiteindelijk werd dat uitgesteld naar september. En toen heb ik gezegd, ja, dan wil ik ook blijven. Ik wil dat mee afmaken. En ik wilde met Marjan Rintel, mijn opvolgster, samen ook hard gaan werken aan hoe komen ze goed mogelijk door deze crisis. Dus daar zijn we meteen plannen voor gaan maken. Meteen berekeningen met Bert Groenewegen, met Challing die natuurlijk de commercie doet. Met Anneke die de stations met alle retail echt moest bekijken wat zijn nou de effecten. Ja. Nou, helaas gaan we nu, lijkt het bijna, naar een tweede lockdown. Dus we krijgen echt weer een hoop voor de kiezer. Ja, daar moeten we het zo meteen inderdaad wel eventjes over hebben. Ja. Maar, en dat vind ik ook wel moeilijk om dat los te laten. Ja. Hè? Want die betrokkenheid is natuurlijk enorm. Maar ja, op een gegeven moment, weet je opvolger is benoemd. Ja. Dan kan je niet zeggen, nou, blijf maar in de wachtkamer zitten. Dat gaat niet. Nee, dus daar komen we zo meteen even over te spreken. Maar we moeten toch nog heel even hebben over een paar van die gekke momenten. Want zeg maar, met het verbeteren van de prestaties zag je ook dat het beter ging met NS. Dus een soort ander soort meer zelfvertrouwen zou je kunnen zeggen. Zonder arrogant te worden. Ja, en dat deed ook iets met jou persoonlijk. We leerden je eigenlijk ook wel een beetje van een andere kant kennen. Laten we heel even kijken naar een paar van die momenten van jouw andere kant. Oké, ben benieuwd. We moeten hard blijven trappen, ook met tegenwind. Ik ga even knallen. Hoi. We vragen het aan NS-topman Roger van Bokstel. Jazeker. Ja, antwoord is gewoon ja. Je zit in een stiltecoupé. Energiezuinig? Nou, deze Sint gaat niet in een windmolen hangen, hoor. Reis op de wind. Ik ben er ondersteboven van.
Ja, dat is wel is het leuk om terug te zien. Weet je, maar dat is ook... Weer ook samen met hele fijne collega's en met Barto, met Erik Kroeze, die altijd gekke dingen bedenkt. Ik weet nog dat ik tegen hem zei, ik wil in een windmolen gaan hangen als we op windenergie overgaan. Toen kwam hij terug en zei, dat kan niet, daar val je uit. En dat was jouw eigen idee? Ja, maar hij zei toen, maar ik heb wel iets anders bedacht. En toen zei hij, we gaan je in een gewone molen hangen. En toen kwam dat beroemde filmpje van Aan de Wieken, ja. Wat overigens heel koud was. Niet eng, maar wel koud. Ja. Want is dat het moment wat jou het meeste bijblijft? Nou, het was fantastisch om te doen. En je kan bijna niet bevroeden dat dat filmpje zo'n impact kreeg. Ik heb het ook een keer in China laten zien, in het Chinees vertaald. Nou, de mensen stonden op de banken, die vonden het echt geweldig. En dat dan de baas van een bedrijf dat doet. Ja. Maar ik merkte ook dat het binnen NS gaf het iets van samenbinding. Weet je, we vechten voor hetzelfde. Ja. En het feit dat we in 2017 al helemaal op windenergie gingen rijden, dat was gewoon internationaal, werd dat gezien als een wereldprestatie. Ja, ja, en als je dat dan zo mooi kan markeren, dan is dat alleen maar leuk. En waarom, want inderdaad is het verbindt, maar is dat ook een van de redenen die je al in je hoofd had waarom je dit wilde doen? Nou, ik zou je wel zeggen, toen ik benaderd werd met de vraag, wil je NS gaan leiden? Toen was mijn eigen gedachte echt meteen, ja, het kan niet waar zijn dat zo'n goed bedrijf het zo moeilijk heeft. Dus het kietelde bij mij wel om te kijken, kun je weer oprichten? Kun je gewoon weer, ja, en dat blijkt het bedrijf gewoon te kunnen. Ja, dus jij was al wel van tevoren zelf aan het nadenken van, hey, hoe kan ik dan ja, NS zo... Ik heb vroeger veel met de trein gereisd. En ik denk, ja, NS is een prachtig Nederlands bedrijf, weet je. Dat is een bedrijf waar mag heel Nederland trots op zijn. Maar als je dan een paar van die nare zaken krijgt en dat vertrouwen hebt weg, dan is dat ook afschuwelijk om mee te maken. En wat ik zei in het begin, al die collega's die ook allemaal vertwijfeld waren en dachten van, ja, wat gaan we doen? Ik denk, ja, je moet gewoon het zelfvertrouwen terug. Ja. Maar wel op basis van prestaties. Ja. Niet, ik heb in het begin wel gezegd, mooie praatjes tellen niet in de buitenwereld. Je prestaties tellen. Ja, en dat was eigenlijk ook wat er toen gebeurde. Hè? Dus met dat zelfvertrouwen ging het ook beter. Ja. Kwamen er eigenlijk ook nieuwe ambities. Ja. Deelname aan de mobiliteitsalliantie. Nadenken over NS als breed mobiliteitsbedrijf. Ja. Was dat toeval of dat... Nee, dat is zeker geen toeval. Ik denk dat de toekomst voor NS echt ligt in samenhangende mobiliteit aanbieden. En dat wil niet zeggen dat alles van jezelf hoeft te zijn. Maar niet alleen de trein, maar ook wat we nu al doen, de OV-fiets. Wat een geweldig succes is. Ik bedoel, toen ik kwam hadden we geloof ik 1 miljoen kilometer per jaar. Nu zitten we al bijna op 6 miljoen kilometer per jaar. Dus dat groeit als kool. Nou, de elektrische fiets komt eraan. Elektrische autootjes komen eraan. Stations worden echte hubs waar meer mobiliteit zich met elkaar vindt. Daar moet NS het voortouw in meenemen. Ja. En in die stadsontwikkeling, in hoe mensen zich gaan bewegen. Ja, en ik denk dat daar gewoon de toekomst ligt voor dit bedrijf. Ja, en ook internationaal een belangrijke... En ja, daar hebben we natuurlijk de energie en de klimaatcrisis is bijna de wind in onze rug. We herontdekken ook weer de internationale treinreis. Ja. We konden al snel naar Brussel en naar Parijs. Nu ook sneller naar Londen. Ja. En ja, ik vind het zelf jammer dat het me niet gelukt is om ook binnen deze 5 jaar sneller naar Berlijn te rijden. Waarom, wat maakt dat nou zo ingewikkeld? Ja, je moet in 2 landen dezelfde prioriteit hebben. Dus wij moesten zorgen dat ons traject naar Arnhem richting Duisburg sneller op orde komt. De Duitsers moeten weer traject Duisburg-Hannover helemaal op orde gaan brengen. Dat bleek niet in de top 3 van hun prioriteiten te staan. Nou, dan ga je praten met Deutsche Bahn en met de politiek. En dan nou, gaan we dat nu allemaal wel iets dichter. Maar het gaat toch nog 10 jaar duren voordat dat klaar is. Ja. Maar dan rijden we ook in 4,5 uur naar Berlijn. En ja, dat zullen we moeten doen. Want vliegen op korte afstand, ja, dat gaat echt minder worden. En ook goed, denk ik, voor het klimaat, voor het milieu. Intercontinentaal volop blijven vliegen, zeg ik. Met KLM, met Groot Schiphol. Ja. Maar op korte afstand de trein weer helemaal terug. Interessant maken. En je zag het al. De heel veel jonge mensen kiezen weer voor de trein. Had je daar ook meer tijd aan willen besteden? Ja. Ik ben lid geworden van de koepelvereniging van treinbedrijven in Europa. Ja. 2 jaar geleden eigenlijk pas. Want daarvoor waren we echt alleen maar bezig met in Nederland en in Groot-Brittannië en Duitsland weer terug op de kaart komen. Wat maakt het zo ingewikkeld eigenlijk om
daar ook dan weer meer verbinding. Kijk, ik heb wel eens gezegd, treinreizen, daar geldt in ieder land eigen dienstregeling eerst. Ja. Dus men is al eerst bezig met de eigen dienstregeling. En daarna gaat men pas grensoverschrijdend denken. Nu door die energie- en klimaatverandering gaan gelukkig die grenzen weer open naar elkaar. Zeggen, nee, we moeten ook sneller onderling verbinden. Zowel voor goederen, maar ook voor personen. Zowel voor kunst, cultuur, kennisinstellingen en voor werkgelegenheid. Hoe mooi zou het zijn als we, nou, de Britten gaan nu uit de EU, maar dat we op het continent Europa net zo'n snel treinennetwerk krijgen als dat de Chinezen nu hebben aangelegd. Ja. En die doen dat in 3 jaar tijd. Ja. Nou, dat is allemaal niet democratisch, maar ze doen het wel. Maar als wij het met behoud van onze democratieën voor elkaar zouden krijgen om binnen 1 jaar of 10 een supersnel treinennetwerk in Europa te ontwikkelen tussen alle grote steden. Ja, ik denk dat de burgers van Europa daar alleen maar blij van worden. Nou, laten we even kijken, want jij hebt er natuurlijk medestanders in. Ja. Laten we even kijken naar medestander en collega van jou, Sophie Dutourdoir van NBBS. Beste Roger, mijn eerste kennismaking met jou was een virtuele, aan de hand van een filmpje, meer dan 3 jaar geleden. Jouw haren toen ook al in de wind en molen wiekend om de duurzaamheid van NS te promoten. Ik was uiteraard meteen gecharmeerd, zowel door je stijl als door je persoon en ik ben dat eigenlijk ook altijd gebleven. We spraken dus maar meteen af in Brussel. Nu is onder ons, dan is met Judith en Martin en nog een andere keer met onze ministers in de Nederlandse ambassade. En als er echt iets moest worden afgeklopt, deden we dat in het Glazenstraatje in Maastricht. Eigenlijk maakten we samen zeer vlug komaf met een eerder conflictueuze NS- en MBS-relatie, onder meer door Fira. En dit om een nieuw verhaal te schrijven, een verhaal met perspectief en toekomst. Onze respectieve medewerkers kregen opnieuw zin om bij te dragen, om samen te werken en om er samen iets duurzaam van te maken. Daarnaast denk ik dat ik mag zeggen dat we allebei een zeer diep respect hebben voor onze opdracht van openbare dienstverlening. En ook voor onze medewerkers. Allemaal cheminots in hart en nieren. Eigenlijk vormden we een mooi stel, tot in de SER, waar we ondanks onze senioriteit eigenlijk een verfrissend duo vormden. Met ons rebels, maar terzelfde tijd constructief karakter. Dank, lieve Roger, voor het traject dat we samen hebben afgelegd en dat ik graag met Marian verder zet. Ik wens je bijzonder veel goeds toe. Dag. Ja, volgens mij... Ja, is gewoon geweldig. Zij is echt een dierbare vriendin geworden. Ja. Iemand met ook heel veel passie voor waar ze voor staat. Zij heeft iets heel bijzonders gedaan. Zij was ooit de baas van het grote energiebedrijf in België. En toen heeft ze haar functie na zoveel jaar neergelegd. En toen is ze een comestibele zaak begonnen in Brussel. Gewoon haar liefde. Italiaanse lekkernijen. En daar had ze een barretje bij. En dan kwamen mensen koffie drinken. En ja, en dat heeft ze een aantal jaren gedaan. En ze zei dat was zo louterend. Ja. Uit het drukke bedrijfsleven gewoon iets gezelligs gaan doen. Ja. En dus daarna weer de NMBS. En dan denk ik, hoe fantastisch is zij? Ja. Misschien een tip of nog een idee voor jezelf. Ja, wie weet. Nou, ik ga met haar echt heel goed contact houden. Leuk. Want ze is echt... ik vind het echt een topvrouw. Ja. En inderdaad, wat zij ook heeft, een beetje dat rebelse. Ja. Niet alles zomaar voor waar aannemen. En lekker lef. Ja, ik vind echt gewoon geweldige mensen. Ik hoop dat Marianne ook met haar heel goed gaat samenwerken. Okay. Een andere ambitie was natuurlijk om bij te dragen aan de klimaatdoelstellingen en de CO2-uitstoot van zakelijke reizigers te halveren met de coalitie Anders Reizen. Ja. En dat is misschien in deze coronatijd ook weer allemaal anders. Maar hoe loopt dat nu? Nou, ik ben blij dat heel veel bedrijven die creatief met ons gingen meedenken over hoe lossen we de mobiliteitsproblemen in Nederland op. En dat was niet per definitie iedereen moet uit de auto en in de trein, maar gewoon veel meer met elkaar kijken wat is nou het beste. En daar waren heel veel grote bedrijven die bewust zeiden ik ga met de trein.
Bijvoorbeeld Vodafone ging weg uit Amsterdam, kwam hier naast het Centraal Station in Utrecht zitten. En die zei, we doen alle leaseauto's weg en al onze medewerkers krijgen een OV-jaarkaart. Ja, ik vond dat echt ontzettend stoer. Ja. En in die coalitie Anders Reizen onder leiding van Laurentien van Oranje hebben we geweldige vergaderingen met elkaar. En zoeken we altijd naar de beste oplossingen. Nou, dat treft. Want we hebben Laurentien van Oranje, beschermvrouw van Anders Reizen, die ook nog wat tegen jullie zegt. Wat aardig. Lieve Roger, we kennen elkaar al meer dan 40 jaar. En wat een plezier om zoveel mooie dingen te mogen doen samen. Alfabetisering, echt contact, raad van kinderen en anders reizen. We delen de wens om de samenleving duurzamer, inclusiever en rechtvaardiger te maken. En hoe doen we dat? Door opgewekte disruptie. We gaan je energie enorm missen, maar onze band, die blijft. Ik wens je alle goed. Ja, mooi om ook zo afscheid. Prachtig, ja. Geweldig mens. Ja. Ik kan niet anders zeggen, ik ben echt heel erg op gesteld. Ik ken haar inderdaad al heel lang. Maar ook zij heeft, dat klinkt zo gek. Zij heeft echt een enorme passie voor duurzaamheid, maar ook voor het lot van jonge mensen. En dat doet ze ook onbaatzuchtig. Samen met haar man heeft ze een geweldig centrum in Den Haag, waar ook heel veel innovatie achter vandaan komt. En ja, ik ben een groot fan van haar. Mooi. En we gaan nu even een sprongetje in de tijd maken. We gaan even naar maart. Afgelopen maart. Want we hebben het natuurlijk al over die prestaties gehad. Het waren in maart volgens mij en de hoogste klantwaardering ooit die we haalden. En de beste prestaties die we haalden. Ja. En in één keer ook de laagste aantal reizigers. Ja, 10% hadden we nog maar. Ja, het laagste aantal reizigers ooit. Dus ja. Daar kwam corona. Ja. Laten we heel eerst even kijken hoe dat eruit zag. Het coronavirus houdt ons land in de greep. Hou vol en blijf zoveel mogelijk thuis. Geen onnodige reizen. Om de komende tijd betrouwbaar en voorspelbaar te blijven, is er een speciale basisdienstregeling ontworpen. Elke dag laten we zien dat we meer dan ooit van vitaal belang zijn voor Nederland. En dat verdient een groot compliment in de richting van de mensen die werken bij het openbaar vervoer. Het openbaar vervoer rijdt vanaf 1 juni weer volgens de normale dienstregeling. Ja, we zitten er nog steeds middenin. Wat doe jij, want we begonnen eigenlijk in het begin al met de verbinding die jij zocht met collega's. Ja. Wat doe jij nu om verbinding te houden? Nou, we hebben in de afgelopen maanden natuurlijk heel veel overlegd, bijeenkomsten. Ik ben vaak op werkbezoek gegaan, toch, ondanks het feit van thuisblijven. Af en toe bij collega's langs op station in Dordrecht of in Rotterdam of naar Groningen bellen. Met collega's hebben we in het begin heel veel gedaan. Iedere dag belde ik 3 NS-collega's, ongeacht waar ze werkten. Of ze nou de railcatering deden of met pensioen gingen in hun laatste treinrit. Of als HC ergens werkte. Gewoon om te horen, hoe gaat het met je? Ben je nog een beetje aangesloten? Want ja, we waren 90% van onze reizigers ineens kwijt. En heel veel mensen zaten thuis en dachten, wat gaat hier nou gebeuren? Ja. En ik vond het echt heel belangrijk, overigens samen met mijn collega's, om die band wel sterk te houden. En ja, dan moet je dit soort dingen gaan doen. En toen ging de afdeling voorlichting ging ook wenskaarten maken die je naar elkaar kon sturen. En weet je, en ik denk dat we op die manier dat familiegevoel van de NS ook wel echt overeind gehouden hebben. Ook belangrijk, want we verkeren natuurlijk in financieel zwaar weer. Ja. Hoe geef jij nu het stokje over? Nou, ik zei het net al even, ik ben ontzettend trots op het feit dat Marjan Rintel het van mij over gaat nemen. Een fantastische vrouw en met heel veel ervaring binnen NS. Dus die staat als een huis, zeg ik maar. Ja. Maar ze krijgt het moeilijk, omdat deze tijd is ingewikkeld.
Ja. We krijgen nu weer een tweede periode van dat we op moeten letten voor het virus. Misschien weer minder reizigers en tijd in de trein, dus minder inkomsten. Worden we afhankelijk weer van de bijdrage van het Rijk. Nou, je wil eigenlijk niet afhankelijk zijn, hè. Je wil op eigen benen kunnen staan. Nou, dat deden we goed. Ja. We maakten winst, we hadden goede cijfers. En ja, we moeten het nu allemaal weer opnieuw gaan verdienen. Ja. Daar hoop ik dat zij met haar team dat ook echt voor elkaar gaat bakken. Ja. En daar heb ik echt ook overigens alle vertrouwen in. Nou, dat is mooi. En Marianne is ook hier. En zij wil jou ook nog wat geven. Ja. Ja. Hey. Welkom. Hallo. Ik zou welkom, haar, Marianne. Haar vriendin. Hè? Ja. Want wij zijn wel echt maatjes geworden. Ja, hoor. Is dat ja, zo? Ja, echt. Ja. Ja. En ik heb wat bij me. Ja. Maar ik ga het nog niet geven. Nee, denk ik, hoef ook niks. Maar ik ga dit wel straks geven namens alle NS'ers. En het mooie nieuws is dat jij het dan weer terug gaat geven aan NS. Zodat wij het in het Spoorwegmuseum kunnen hangen. Heel goed. Naast alle oud-president-directeuren. Oké. Okay. Oh, dat is wel heel bijzonder. Dat is wel leuk. Ja. En zou je al willen laten zien wat nee. is? Nee, nog okay. niet. Nee, ik denk we gaan het even spannend houden. Nou, inderdaad. Ja. En wat is er, wat je bedoelt voor jou is natuurlijk ook, wat Roger zei het al, een bijzondere tijd om zo te beginnen. Ja. Hoe kijk jij daar, ja, hoe vind je dat? Nou ja, kijk, allereerst wil ik zeggen, weet je, Roger, jij bent natuurlijk 5 jaar geleden ook op een heel bijzonder moment binnengekomen. Hè, na de Vira, na Limburg. En de afgelopen 5 jaar heb je met hart en ziel met alle NS'ers gewerkt aan de resultaten die we vandaag de dag hebben. En of het nou de HRN-concessie is, de KPI's is, de relatie met Den Haag. Nou, Kees zat hier net. Ja, weet je, dat laat ook zien hoe onze band vandaag de dag is. Je hebt de ramen opengezet. Je hebt mij wijze lessen meegegeven. En ja, daar zijn we dankbaar voor. En persoonlijk, weet je, we hebben hoogtepunten en dieptepunten meegemaakt. En wat mooi is, en we kennen ook allemaal de dieptepunten en allemaal de hoogtepunten, is als je op zo'n moment op iemand kan terugvallen. En dan wist ik 1 ding zeker, is dat Roger met brede schouders dan naast je en achter je kwam staan. En voor alle collega's, voor alle NS'ers, voor de Raad van Bestuur, voor mij in het bijzonder en zeker de laatste tijd. En ja, hoe kijk je dan tegenaan om te beginnen? Ik heb natuurlijk toch al 5 jaar binnen NS heel veel van de operatie. We hebben heel veel van dichtbij meegemaakt. En de afgelopen maanden en weken heel veel met Roger op stap geweest, ook in Den Haag, om Den Haag van binnen en buiten te leren kennen. Als je al voorbij alle terrasjes kwam die daar zijn, hè, in Den Haag. Want als je als iemand iedereen kent, dan is Roger het. En daar heb ik veel van geleerd en daar heb ik veel wijze lessen van gekregen, ook door al die contacten zelf te onderhouden, het echt zelf te doen en goed te luisteren. Dus dat neem ik mee. Ik ben je dankbaar voor je tomeloze inzet, je hulp en je steun. En het is een hele moeilijke tijd om afscheid te nemen. Dat realiseer ik me echt heel goed. Het is ook een hele moeilijke tijd om te beginnen. Maar we houden elkaar vast. En je hebt een keer gezegd dat je afscheid voelt alsof je uitstapt op een verlaten wegwaaistation. Ja. En ik beloof je dat als we je zien staan op dat verlaten wegwaaistation, we altijd voor je zullen stoppen. Ja. Goed. Hè? En dan heb ik dit cadeau bij me. Het is nog niet het echte cadeau. Want ook door corona zijn daar een aantal vertragingen in geweest. En ook qua het uitvallen van deze persoon. Maar we hebben Jasper Krabbé, hebben wij bereid gevonden om een portret van jou te maken. En dat gaat hij nog doen, ook live met je. Maar hij heeft al een schets gemaakt. En ja, eigenlijk is die schets al zo mooi dat ik me afvraag of je het ooit nog live wil doen. En daarom je mag hem niet. Ik heb coronaregels, instructies allemaal gekregen. Dus ik ga hem laten zien. En ik ga hem neerleggen. Ik ga hem eerst aan de camera laten zien. Ja. En dan ga ik hem voor jou neerleggen, zodat je daarna kan kijken. En dit is hem geworden.
Nou. En dat is zeg maar de basisschets van jou. Oh, ja. Maar hij is al zo mooi. Ja, ja. Nou, dat is leuk. Nou, je weet, ik ken hem. Ja. Dus ik vind het echt heel bijzonder dat hij dit wil doen. Ja. Het is iets geks. Hè? Het is een traditie bij NS dat alle president-directeuren komen een keer in het spoorwegmuseum te hangen. Ik vind het ontzettend leuk dat hij het wil doen. Hij is een man van deze tijd. Ja. En ik heb hem echt persoonlijk leren kennen. Ik vind het een ongelooflijke creatieve man. En heel getalenteerd. Dus ja, dat hij dit wil doen, dat vind ik weer een eer voor mezelf. Ja. Ik wil toch nog iets anders zeggen voordat dit naar een afronding gaat. Want Marjan, je zei net mooie woorden naar mij, maar ik zeg het ook omgekeerd. Want ik heb ooit tegen Marjan gezegd, it's not about your success, but how you succeeded. Dat is echt belangrijk. En ik vind het een eer dat Marjan mij gaat opvolgen. Ik heb haar ook leren kennen als iemand met een enorm hart voor dit bedrijf. Jarenlang verantwoordelijk voor alle operatie. Dat is niet niks. In een bolwerk dat vol staat van eigenwijze mannen en vrouwen die allemaal precies weten hoe het moet. Ja. En dan moet je dan ook nog leiding aan geven. Maar ik heb Marjan vooral mee leren kennen bij de moeilijke tijden. Als er ernstig ongeluk waren gebeurd, zoals Os of onze collega die we verloren in Hooghalen. Marjan is echt degene die ook meteen ter plekke is. Er staat voor de mensen en weet je, je kunt niet beter krijgen. Nou. Klaar. Dank je. Mooi. Dank je wel, Marjan. Dank je wel. En we zijn er nog niet hoor, Roger. Nee, nou. Ja, nou, ik laat even met jullie achter. Ja, mag hem hier laten liggen. Dank je wel. Ja. Maar een vleugje geel-blauw doorheen. Ja. Ja. Maar ja. Roger, hij is mooi. Voordat je echt uitcheckt. Ja. Er zijn ook nog een paar mensen, nog andere mensen die afscheid van je willen nemen. Laten we daar ook nog even naar kijken. Ja. Beste Roger. Beste Roger. Lieve Roger. De treinen staan nu beter op de rails dan toen je begon. Samenwerking voor de Eurostar rechtstreeks van Amsterdam Centraal naar Londen. En daar heb je natuurlijk goed en gemotiveerd personeel voor nodig. En een goede en gemotiveerde leider. En jij bent de afgelopen 5 jaar die leider voor de NS geweest. Er rijden meer treinen, er zijn minder storingen. Je hebt de trein als duurzaam alternatief met gevaar voor eigen leven op de kaart gezet. Je straalt in alles uit dat het je menens is. En die betrokkenheid heeft de NS en ook alle reizigers goed gedaan. Ik wil je enorm bedanken voor die waanzinnige samenwerking die jij en ik gedurende al die jaren samen gehad hebben. Maar het allerbeste en ik hoop je gauw weer eens te spreken. Roger, het was een heel groot plezier om met je samen te werken. Het was altijd een genoegen om met je samen te werken. Je liet ook altijd duidelijk merken wanneer je het ergens niet mee eens was. Zo ken ik je ook. Maar ik wil je zeer bedanken voor al die mooie jaren die jij hebt ingezet voor de publieke zaak. Ik wens jullie samen, jij, de kinderen en de kleinkinderen, heel erg veel geluk in de jaren die nog voor jullie liggen. Het gaat vast een hele mooie tijd, ga je ook tegemoet. En ik heb zomaar het donkerbruine vermoeden dat je ook in de toekomst niet zal vervelen. Het allerbeste. Ja, Roger. Ja, prachtig. Kijk, met iedereen heb ik een verhaal. Ja. Cora ken ik het minst van de drie, maar is een ontzettend leuk mens om mee te werken. Moest wel een beetje van de trein gaan houden toen ze minister werd. Bobke Hoekstra was natuurlijk ongeveer mijn buurman in de Eerste Kamer, ken ik echt heel goed. En wij vinden het ook altijd heel erg leuk om over van alles nog wat met elkaar te praten. Ja. En Ankie was mijn voorzitter in de Eerste Kamer. Ja. En dat zij nu staatssecretaris op Justitie werd en mee verantwoordelijk voor het verdrag dat het mogelijk moest maken om de Eurostar sneller naar Londen te gaan rijden vanuit Amsterdam-Rotterdam. Ja, dat heeft enorm geholpen. Want ja, dan kon je af en toe ook nog wel eens echt een persoonlijk appje sturen en zeggen, Ankie, het moet nu echt wel opschieten. Ja, en dan kreeg ik weer terug, ik ben ermee bezig. Ja. En ja, dat was heel goed. Nou, wel mooi. Volgens mij is dat een beetje de rode draad tussen alle mensen die hier zijn geweest. Het persoonlijke en het warme contact met jou. En dan ook op die manier af en toe wel een Robertje vechten om de inhoud. In de afgelopen 5 jaar is er, behalve dus al die zakelijke contacten, natuurlijk ook privé veel gebeurd. Hè? We hebben ook van jou meegekregen dat je afscheid hebt genomen van je moeder. Maar ook heel vrolijk dat je kleinkinderen kreeg. Volgens mij staat hij ook zelfs op je WhatsApp, dat fotootje met je kleinzoon. Laten we heel even kijken naar iemand die daarover wat wil zeggen. Hey, lief papa.
Je pensioen komt eraan. Ik sta ondertussen bij de verhuiswagen. Omdat wij, zoals je weet, op zich wordt mij naar Indonesië vertrekken. Dat heeft niks met jou te maken. Ik zou dolgraag je pensioen met je van dichtbij willen meemaken. Maar goed, je hebt mij en Rutger ook geleerd onze eigen weg te gaan. En dat gaan we dan ook doen. Maar ik ga je enorm missen. Je bent een fantastische vader. Naast het feit dat je een glansrijke carrière hebt gehad. Iedereen die ik altijd over spreek, enorm lovend is. En dat ben ik zelf ook. Het mag ook gezegd worden dat je het fantastisch altijd ook als man. Wellicht misschien niet in het huishouden. Maar wel op persoonlijk vlak. Ik hou van je. Dikke knuffel. En we zien elkaar snel. Joep. Prachtig. Ja. Ja. Nou, moet even een traantje wegwerken. Ja. Ja, het is pijnlijk. Kijk, ze vertrekken naar Jakarta. Dat is natuurlijk geweldig. Maar ja, ze hebben net onze eerste kleindochter. Ja. En ja, die gaat mee. Dus wij, mijn vrouw en ik, hebben al gezegd, wij worden opa en oma in een iPad, hè. Ja. Zo gaat dat dan. Ja. Ja. Maar ontzettend lief. Ja. Ik ben ontzettend trots op de kinderen. Ja. En zij ook op jou. Dus op die manier is het ook de tijd die je nu krijgt, moet je dan via... Het is hartstikke fijn. En weet je, je kan alleen maar je geluk omarmen als je zo'n goede band hebt. Ja, precies. En ook via de iPad kan je die hopelijk... Zeker, en wij gaan ook echt snel die kant wel een keer op, hoor. Ja. Maar ja, het moet wel ietsje veiliger worden met COVID. Ja. Maar hij gaat voor buitenlandse zaken daar naartoe. Ja. De andere zoon is net terug uit New York. Ja. De kleinzoon is daar geboren. Dat wisten we ook niet hoe snel we daar naartoe moesten. Ja. Dus we hebben heel goed contact. Ja, en bij mijn vrouw en ik koesteren het feit dat we zo'n warm gezin hebben. Ja. Nou, mooi om te zien. En hoe ze dan ook zo op die manier van jou afscheid. Leven zo. Met de verhuiswagen. Ja, want precies. Vandaag wordt echt alles verschepen. Ja, hij had ook hier willen zijn. Maar hij stond dus inderdaad zijn verhuiswagen in te pakken. Ja. Hij zegt wat hij ook zei. Jij was altijd druk. Volgens mij heb je een prachtige en drukke carrière achter de rug. Het waren 5 bewogen jaren bij NS. Ik zeg altijd 10. 10? Maar, voelde het als 10? Ja, het zijn dubbele weken die je draait. Hè? De dubbele dagen. Maar ik heb er echt van genoten. Ja, wat ga je ik dan... had het gewoon niet willen missen. En het klinkt nu een beetje alsof je naar je eigen begrafenis aan het luisteren bent. Dat is echt niet de bedoeling. Weet je, het zit erop. Het zou maar 4 jaar, of eerst maar een jaar zijn. Toen werd het nog een jaar en toen werd het uiteindelijk 5. Ja. Het is tijd om een stokje aan Marianne over te geven. Dat is ook gewoon goed. Ja. Met vol vertrouwen. Ook naar de andere collega's. Naar alle collega's bij NS. Die ik enorm bedank. Voor het vertrouwen dat ik ook van hen overal in het land heb ontvangen. Ik vind niks leuker dan als ik af en toe op een station sta. En dat de machinist zwaait. Nou. Of een HC de deur uitkomt en begint te roepen. En dan denk ik van nou weet je. We zijn zo dicht bij elkaar gekomen. Ja. En daarom heb ik er ook wel vertrouwen in. Ondanks deze moeilijke tijd. Dat dit bedrijf gaat gewoon hele mooie nieuwe tijden tegemoet. En dat gun ik ook iedereen. En wat ga jij dan doen als je straks... Nou, ik ga echt niet niks doen. Mm-hmm. Maar ik ga wel een tandje langzamer aan. Weet je, ik word 67. Ik heb de afgelopen jaren helemaal kapot gewerkt. Ook daarvoor bij Menses en als minister. En weet je, dat vraagt veel. Je krijgt er heel veel voor terug. Maar een beetje meer tijd ook voor privé. En ik wil wat mooie dingen in de kunst- en cultuurwereld blijven doen. Ja. Zoals Amsterdam Sinfonietta, waar ik voorzitter van mag zijn. En het museum in Zwolle, de fundatie. Dat vind ik belangrijk, omdat ook de kunst en cultuur hebben het heel moeilijk op het ogenblik. En dat zijn toch de waardevolle dingen die we ook door moeten geven aan volgende generaties. Dus ja, daar wil ik echt wel graag wat meer tijd aan gaan besteden. Dus je blijft niet stilzitten. Nee. Je gaat door. En ik door. Ben commissaris bij onze pensioenfonds APG. Hè. Dus ja, daar zit nog genoeg werk te doen. Precies, mooi. Roger, het zit erop. Ja, volgens mij mooi. Is alles wel gezegd. Ja, en ik had me echt voorgenomen. Ik denk, dat gaat geen traan vloeien. Het gebeurt toch.
Nou, ja. Dat mag ook gewoon. Ja. Het is niet, zoals je zelf zegt, je begrafenis. Volgens mij is dit de start van weer een nieuwe fase. Zo is het. Ik wil je heel erg bedanken voor dit fijne gesprek. En het woord is aan jou. Is er nog iets wat je het liefst in die camera tegen alle mensen wil zeggen met wie je het de afgelopen jaren hebt samengewerkt? Nou, ik wil in de eerste plaats tegen jou zeggen, maar ook tegen alle mensen die deze uitzending hebben mogen gemaakt, die ook allerlei plannen hadden gemaakt voor mijn afscheid, waarvan we een heleboel weer hebben moeten afzeggen vanwege COVID. Toch ontzettend bedankt voor die inzet en de energie. Lisa, Rutger en allerlei andere mensen die daar enorm hard aan gewerkt hebben. Mijn secretaresse Jacqueline, die mij 5 jaar heeft doorstaan. Maar het geldt natuurlijk voor alle collega's bij NS. Ik ben echt van het bedrijf gaan houden. Dat weet iedereen ook wel. Ik blijf het ook volgen. En ik wens iedereen alleen maar alle goeds. Dankjewel. Geel-blauw hart blijft. Precies. Roger, namens alle collega's, met iedereen met wie je hebt gewerkt, wil ik je hartelijk bedanken voor alles wat je voor NS hebt betekend. En zij willen ook eigenlijk graag nog wat tegen jou zeggen. Kijk even mee. Dag Roger, bedankt voor alles. Dag Roger. Tot ziens Roger. Ik wens je heel veel geluk, liefde en gezondheid voor in de toekomst. Heel erg veel dank Roger en we gaan je missen. Dankjewel en nu heel veel plezier in Amsterdam. Okay. Nou, Roger, cheers. Dit moet wel wat korter. Dit moet echt korter, oké. Okay. Cheers Roger. Op jou Roger. Proost. Tot snel. Zet hem op. Veel succes. Hartstikke bedankt en heel veel plezier met alles wat u mag gaan doen in de toekomst. Dear friend, best of luck for the future. Dankjewel. Dankjewel voor je steun. Ik wens je het allerbeste toe. Het gaat je goed. Adriaan. Bedankt Roger voor de afgelopen jaren. Tot ziens. Bedankt voor alles wat je voor NS hebt gedaan. En veel succes met je volgende uitdaging. Het gaat je goed Roger. Dankjewel. Heel veel plezier met je pensioen. Roger, bedankt voor alles wat je voor het bedrijf gedaan hebt. Bedankt voor de samenwerking en het gaat je goed. Dankjewel voor je visie en guidance. Ik ga jou missen. Tot ziens. Het gaat je goed, Roger. Ik wens je heel veel geluk en gezondheid voor de toekomst. Roger, ik ga je ongelooflijk missen. Het gaat je goed en hopelijk komen we elkaar nog weer tegen. Geniet van je pensioen. Bedankt voor alles wat je voor NS gedaan hebt. Heel veel dank, Roger, voor alles wat je voor NS hebt gedaan. Zo jammer dat je weggaat. Ik wens je het allerbeste. Ik wens je nog heel veel plezier en heel veel leuke ritjes in de Issy en Gij straks.